Op 17 september was het alweer 72 jaar geleden dat operatie Market Garden begon. Om stil te staan bij deze historische gebeurtenis en om de verzetstrijders te gedenken die bij deze enorme operatie gesneuveld zijn, voerde het internationale Round Canopy Parachuting Team op vrijdag 16 september opnieuw parachutesprongen uit. Para's uit verschillende landen sprongen voor deze herdenking in uniformen die 72 jaar geleden werden gedragen. En men gebruikte de grote ronde groene parachutes. De originele Douglas C-47 Dakota uit 1943 dropte ook in 1944 de parachutisten boven ons land. Anno 2016 kunnen wij alleen maar gissen wat er omging in de parachutisten die boven ons bezet Nederland hingen. Het was de vraag of ze überhaupt veilig beneden zouden komen. Nu, 72 jaar later, zijn wij nog steeds dankbaar dat Nederland nu in vrijheid kan leven. Thank you.
here, and we've been also in 2014 in Normandy. Okay. And next task for our group is 2019 to Normandy again. Yeah, yeah. Because 75 years, Jarmo Kaipainen, Jake for you. Yeah, thanks. You're welcome. No, is... not so heavy. I am young man. Okay. A very fine place here. Yeah? Thank you. What do you like the most here? Everything feels fine. Very fine here. And many people here, huh? Yes, yes. That this is little happening last time when we came Normandy. Yeah. Here was many thousand people. Yeah. It was very fine. You are satisfied? Yes, that's excellent. Excellent. You also from Finland? Yes, I'm from Finland, yeah. Together with somebody from Switzerland? Yes, we are jumbled same plane. Nope. Yeah. And tomorrow again? Yes, tomorrow again and day after it also. And you jumped how many times? Little over 100 military jumps and civil jumps extra. You're a very experienced man. Yes. Okay. Thank you very much for the jump. Yeah, thank you for. It was a very, very good jump. We've got a very good jump master, and the jump was very, very good, yes. No wind, it's perfect for us. What is the task of a jump manager? What is his role? His role is to make us go out the plane safely. Yeah. So it's very important. And it's him who said to us when we must go out the plane. And he also knows the wind and He's always in contact with the ground, so he's got all the information for us to make a safe jump. How many jumps you made? Me? Yes. It was the 70th, this one. And tomorrow in Arnhem? Yeah, and Sunday too. For us, for the Dutch people, it's very important, eh? Yeah, I know. You know what has happened there? Yeah, I'm also a tourist guide in Normandy, so the US troop jump in Normandy, they jump here, so yeah, I know what they did during the Second World War, yes. I know it's very important. I do my duty like this. Jij bent jumpmaster, wat is dat precies? Ik ben degene die verantwoordelijk is voor datgene wat er in het vliegtuig gebeurt. Zet ze eruit, deel de vliegtuigen in, ben verantwoordelijk voor de veiligheid. Eigenlijk alles wat er van voor de vlucht tot na de landing gebeurt, dat ligt op mijn bord.
Maar nu sta jij hier. Ben je zelf ook gesprongen dan? Ik ben zelf ook gesprongen. Ik wacht totdat iedereen er veilig uit is. Dan ruim ik de spullen in het vliegtuig op. Het vliegtuig gaat voor mij iets hoger. En ik ben zelf ook gesprongen. Het zou natuurlijk jammer zijn om niet te springen op zo'n mooie plek. Maar dan denk ik dat je al heel vaak gesprongen hebt. Hoeveelste sprong was dit dan? Dat zou ik even moeten nakijken in mijn logboek. Maar ik zit op dit moment een stuk of 10, 12 van de 6000 af. Maar dan zijn het jonge jongens hier. Want er zitten mensen van 70 sprongen, 80 sprongen. Net 100. Wij hebben een... Ja, dat klopt. De mensen die hier gesprongen hebben, dat zijn hoofdzakelijk mensen die met militair type ronde bollen springen. Die mensen die springen doorgaans 10, 12, 15 keren per jaar. Ik ben naast het feit dat ik dit doe ook instructeur parachutespringen. En maken ze tussen de 200 en 250 per jaar. Dan kun je ongeveer nagaan wat het is. En ik ben ongeveer 35 jaar actief in de sport. Ja, dan verklaart natuurlijk het aantal sprongen. Hè? Dat verklaart het aantal sprongen. Maar wat trekt jou aan om dit soort dingen te doen? Ik heb al sinds klein jongetje, misschien zelfs net als jij, een bepaalde passie voor historie. En dan met name voor datgene wat er tussen 40 en 45 gebeurd is. In de hele wereld, maar in het bijzonder natuurlijk in ons land. En dan vooral datgene wat te maken heeft met parachutespringen in het bijzonder. Kijk, de periode september 44, oktober 44 was in deze contraien natuurlijk een hele bijzondere periode. En wat wij hier doen, is eigenlijk de jongens die toen dat gegeven hebben wat ze konden geven voor ons. En dat was soms de ultieme prijs, sterker nog vaak de ultieme prijs. Dat eren wij door voor deze jongens, voor die jongens deze sprongen te maken. Nou is... Daar komt mijn passie vandaan. Ik spreek voor ons allemaal. Wij vinden dat die geschiedenis niet verloren mag gaan. Dat vinden we belangrijk. Ik wil jou in ieder geval bedanken voor deze uitgebreide toelichting. En natuurlijk jou niet alleen, maar alle mensen die gesprongen hebben vandaag. Nou, dan zeg ik namens ons allemaal hartstikke bedankt. Leuk dat jullie er waren. En ik wil graag nog even zeggen dat wij de mensen die hier omheen wonen willen bedanken namens het Round Canopy Parachuting Team dat we hier hebben mogen springen. Dank jullie wel. Een fantastische actie om hier mensen van Market Garden te laten landen in het kader van jouw boek. Peter van der Linden, vertel mij nou eens wat dit nou precies is, want dit is een opvolging van het boek wat er al is. Ja, dit is een tweede editie. Dus ik ben altijd bezig gebleven met het verzamelen van informatie. En dat heb ik in het manuscript verwerkt, het originele manuscript. En toen dacht ik op een gegeven moment, nou is het zo uitgebreid. Foto's erbij, verhalen, losse stukjes informatie. Toen dacht ik, het zou mooi zijn als ik daar een tweede versie van uit kon brengen. Dus daar ben ik op zoek gegaan naar een uitgever, die heb ik gevonden. En die was heel geïnteresseerd om dit in Engeland uit te brengen. En ook in Nederland. Dus zodoende heb ik met deze uitgever dit boek uitgebracht. Als ik nou kijk naar het eerste boek en dit boek, wat is dan het grootste verschil? Het grootste verschil is de inhoud. Ja, maar kun je inhoudelijk iets zeggen waarop ingegaan wordt wat in het eerste boek niet staat? Nou, het is uitgebreider. Dus er staat meer informatie in. Meer verhalen van de soldaten die al aanwezig waren. Maar het gaat nog dieper in hoe zij de tijd ervoeren in de bossen, hè, in hun schuilplaatsen. Wat er precies gebeurt, het meer menselijke verhalen erachter. Hè, je kijkt een beetje meer door de ogen van de militairen zelf. Je leert ze iets beter kennen. Daarbij is gewoon meer informatie hoe een militair, wat hij meemaakte toen hij landde. Dat ze bijna gevonden werden door de Duitsers. Dat de Duitsers onderzoek deden bij het toestel waar ze uitkwamen, het Swift-toestel. En onderzoek deden en een jeeper uitsleepten en die jeep meenamen. En ja, noem maar op eigenlijk. Hoe lang heb je erover gedaan om dit boek, dit tweede boek? Dit? Ja, dit is een verzameling van 3 jaar. Dus ik heb sinds 2012 die informatie verzameld tot aan, ja, ik begin dit jaar. Dus dan praat je toch over goede 3 jaar. Ja. Ik denk voor velen, ook de mensen die hier nu te gast zijn om te springen, een mooi evenement. Ja. En die combinatie met jouw boek is natuurlijk fantastisch. Ja, inderdaad. En bedankt. Dankjewel, graag gedaan. Thank you.
James. Jim, he's moving better around than you. That is not difficult.